een eigen Lego-robot ontwerpen. Ben uit groep 7 en 8 van verschillende basisscholen Utrecht-Karspelen binnen er wekenlang mee dwaande. En Joet wie het Safir. Alle ben mochten naar een Lego-robot sjenlitten tijdens een wedstrijd. Een duel waarin leerlingen in teams haar een Lego-robot misjes uitvieren litten matten. Het was heel erg spannend. Het duurde ook best wel lang met programmeren. En toen we eindelijk klaar waren, dachten we waarom doen we de stekkertjes niet andersom, zodat we dan omgekeerd kunnen programmeren. Om het wat moeilijker voor ons te maken. De leerlingen komen op een mooie wijze in de kunde met het programmeren. Maar met je echt stappen op sociaal gebied. Er zit een hele grote leerzame gedachte achter, want wie had over digitale geletterdheid in deze tijd. En een van de onderdelen daarvan is computational thinking. En die doet programmeren, maar dat is volle meer dan programmeren. En je de core values van hoe je erbij met elkaar om, wat leren ze omgaan met tegenslagen en dergelijke. Tijdens de wedstrijd in Jeruzalem wie het belangrijk dat de band goed op de snelheid en de techniek van de robot letten. Jelke en Dion winnen het dan echt mij in eens. Ze hebben een soort lid van de Lego League. Dat programmeren ook heel leuk kan zijn en dat Lego niet alleen gewoon rechte steentjes zijn, maar dat je het ook gewoon helemaal kan programmeren hoe jij het wil en dat het gewoon heel leuk kan zijn. Het hudde werkje van de band waard dan ook belenen. Het team met de meeste punten kreeg een mooie prijs bij een hoes. Het is plezier wat voorop staat, maar familie houden een extra bokaal, een wisselbokaal en waar de meeste punten die mij in mijn hoes nemen voor een hier.